Hoi, vandaag praten we over voltooide tijd. Wat heb je gedaan? Wat is vraagwoord? Heb is eerste werkwoord. Je is onderwerp. Gedaan is tweede werkwoord. Voltooide deelwoord. Dan is doen. Ik heb in Rotterdam gewerkt. Deze zin staat in de voltooide tijd. Het eerste werkwoord is meestal een vorm van hebben. Het tweede werkwoord van deze zin heet het voltooid deelwoord. Voltooid deelwoord begint met ge en het heeft een t of d aan het einde. Ik heb in Rotterdam gewerkt is een bijvoorbeeld voor voltooide tijd. En ik heb in Rotterdam gewerkt is voltooide tijd. Ge, heb en te zijn deelwoord van voltooide tijd. Is de laatste letter een S, F, T, K, Ç en P. Soft ketchup. Kijk naar het hele werkwoord. Onze werkwoord is werken. De vorm van ik is werk. En met de gewerkt. Als je ziet, als de einde van de werkwoord klaar met k. Voorbeelden. Geweest, gestopt, gekookt, gefietst, gepland, gewerkt. Ik ben in Amsterdam geweest. De auto is gestopt. Ik heb eten gekookt. Ik ben naar Leiden gefietst. Ik heb een roos geplant. Ik ben in Rotterdam gewerkt. Ik heb in Rotterdam gewoond. Wat heb je gedaan? Wat is onze vraagwoord?
Heb is eerste werkwoord. Je is onderwerp. Ge is artikel van de tweede werkwoord. En dan is onze werkwoordvorm of doen. Gedaan is tweede werkwoord, voltooide tijd deelwoord. Ik heb in Rotterdam gewoond. Deze zin staat in de voltooide tijd. Het eerste werkwoord is meestal een vorm van hebben. En ik heb in Rotterdam gewoond. Het tweede werkwoord van deze zin heet het voltooide deelwoord. Voltooid deelwoord begint met ge. En het heeft een t of de. Het van einde. Aan het einde. Ik heb in Rotterdam gewoond. Is voltooide tijd. En heb is eerste werkwoord van de voltooide tijd. Ge is de artikel van de tweede werkwoord. De is de eind van voor de soft ketchup. De of te. Laten we kijken. Is de laatste letter niet een van soft ketchup? Als is de laatste letter is niet een van soft ketchup, wat kunnen we doen? Kijk naar het hele werkwoord. Onze hele werkwoord is wonen. De vorm van ik is woon. En is niet een van soft ketchup. Dus we hebben de zit een van deze werkwoord. Gewoond. Voorbeelden. Bijvoorbeelden. Gewoond. Gehuurd. Gewandeld. Gespeeld. Gehoord. En geruild. Ik heb in Amsterdam gewoond. Ik heb een flat gehuurd. Ik heb ik heb 1 uur gewandeld. Wij hebben een wedstrijd gespeeld. Ik heb je niet goed gehoord. Ik of jij hebt rook geruild. Andere voorbeelden voor soft ketchup en zonder soft ketchup een van de zinnen of een van de werkwoorden. Gerend, gepakt, gezegd, gehaald, gehoord. Voor gezegd, het is de vragenzin. Ik heb 2 kilometer gerend. Ik heb een banaan gepakt.
Wat heb je gezegd? Ik heb medicijnen gehaald. Ik heb je goed gehoord. Jij hebt vis gehaald. Bedankt van hartelijk voor je kijken.